Hoi allemaal, mijn naam is Franca Vedder, eigenaresse van het sieraadlabel Frankie Amsterdam. Ik neem FC Centrum vandaag mee naar mijn favoriete plekken in de stad. Komen jullie mee? Hey, hoe is het? Hey, hoe is het? We gaan nu naar Sterk Staaltje. En ik woon hier altijd om de hoek en ik hou niet echt van koken. Dus dit was mijn go-to plekje om altijd mijn eten te halen. Ik was er op een gegeven moment, denk ik, elke dag. Hallo. Hier hebben ze dus alles en jullie maken het elke dag vers, ja, denk ik. Ja, de keuken is erachter. Keuken is erachter. Alles is mega lekker en altijd als ik een borrel had thuis, dan ging ik altijd hierheen. En soms deed ik zelfs net of ik het zelf had gemaakt, het eten. En ik haal mijn kaasjes, mijn wijntjes, ja, mijn hapjes. Het is echt, je hebt hier alles, letterlijk alles. Het is gewoon ja, alsof je moeder voor je heeft gekookt. Oké, we gaan nu naar een massagesalon. En ik ben dus echt een massagefreak. Mijn verslaving is echt massages. Dus ik heb alles uitgeprobeerd. Dit is dus echt mijn go-to plekje. Hi, hoe is het? Nee, maar ik ging hier altijd even een massage doen als het pauze was. En dan ging ik altijd stiekem even hierheen om mijn voeten te masseren. Maar nu kan dat niet meer, want mijn kantoor zit in Oost. Jammer. Dus nu moet het nawerktijd. Maar, dus nu kom ik in de avond. Dank je. Ja, altijd als ik hierheen ga, dan neem ik de voetmassage of de rug en de nek en de schoudermassage. Dan ben ik hier een half uurtje en dan kom ik terug en dan ben ik helemaal opgeladen en herboren. Ik heb alle massages geprobeerd in Amsterdam, maar ze zijn hier wel echt heel goed. We gaan nu naar Coffee Roasters. Hey, hey, hoe is het? Hey. Amsterdam is voor mij gewoon gezelligheid. Ik kwam net een man tegen en die ken ik dus echt van de straat. Dat klinkt heel raar, maar dat is dus echt zo. Die kom ik dus altijd tegen op straat. Dus zo ontmoet je onbewust, denk ik, heel snel mensen altijd. Naast massage ben ik dus ook verslaafd aan bananenbrood. Ik praat altijd mezelf aan dat het gezond is, maar volgens mij valt dat wel tegen. Je moet het eigenlijk gewoon even proeven, want het is zo lekker. Goedemorgen. Ah, het is echt mega. Doei, doei. En dat was de UPS-bezorger, maar die zie ik ook elke dag. We kennen elkaar goed. Hoe is het? Ik was net aan het vertellen over jouw bananenbrood. Dat het echt mijn favo is. Oh, heel lief. Ja, mega lekker. Want deze bananenbrood is heel lekker, Mike. Het is heel zacht en er zit chocola in, dus dat is echt mega lekker. Met een cappuccino erbij. Helemaal lekker. Ja, dus elk plekje die ik heb uitgekozen. Daarbij vind ik het gewoon heel belangrijk dat de mensen heel aardig zijn. Ja, ik denk als je hier komt, dan voel je dat gelijk.